Op papier net meer als een trainingswedstrijd, maar in de praktijk betreft de 3 kilometer die Sven Kramer aanleidt in Insel volle meer. De parse luts dan ook massaal uit voor de rentree van Kramer, maar die wordt er hiet nog koud van. Ja, nou ja, ik hem eigenlijk, ja, moest eigenlijk als er al mee bezig is, eigenlijk is al net goed natuurlijk. En ik ken natuurlijk wel wat mij makken de oude hier, dus ik heb er net heel veel les van. Op 21 maart 2010 werd Sven Kramer voor de 4e keer wereldkampioen allround. Maar dat was echt de laatste keer dat Kramer in een wedstrijd actief was. Na 18 maanden is de Olympisch kampioen en meervoudig wereldkampioen toch wel een beetje zenuwachtig. Ja, nou ja, tuurlijk. Ja, ik ben wel zenuwachtig. Ja. En werk voorheen een 3 kilometer gewoon op automatische piloot. Ja, dan is het nou toch wel even wat oors. In zijn rit tegen de Pool Jan Szymanski begint Kramer vrij makkelijk, maar de laatste rondjes kan hij net onder de 30 tellen houden. Ik wil gewoon in het begin 28 en 18 iepneer en per Jochem 20, dus ik kom eigenlijk best wel wat goed waarom krijgen naar Jochem 20 in. En de laatste 2 rondjes ronden toch wel ietsje op en ik hier wel wat moeite mee. Ik moest die niet hebben, want in mijn trainingswedstrijd natuurlijk mij een kwartetstart zitten, dus weer een beetje lastig, maar al met al weer best wel een goede rit. Kramer zet toch een crazy tijdel. 3:44:88 is op 2 na de vlugste van dit seizoen. Het kan altijd beter, maar de tevredenheid oerheerst. Ja, het voelt me alles mee. Ik ga lekker in en zo'n rondjes in de wedstrijd is toch altijd wel wat oors dan in een training. En gewoon überhaupt Sandai is natuurlijk heel oors aan training. Het is toch best volle media en voor en tijdens en na een wedstrijd is toch heel oors. De comeback van Kramer gaat stapje voor stapje. Na deze 3 kilometer volgt het na je weekend in Insel een 5 kilometer. Want officieel had Kramer hem nog net plaatst voor het NK afstand. Nee, officieel net, maar ik neem aan dat dat wel goed komt. Ik riep volgende week nog ergens een 3 kilometer. En, 5 kilometer? En... Sorry, ja, een 4 kilometer. En goed, ik zocht daar net heel veel problemen voor. Je moest onder de 6:33 rijden. Ja, nou, als dat net lukt is het een berg. Joe, hey.